Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. In Amerika, in de Verenigde Staten moet ik zeggen, is er nu het probleem dat de overheid zonder budget komt te zitten. En om dan toch genoeg budget te krijgen voor de komende tijd, is er wetgeving nodig. En de Republikeinen, ik heb al in een eerdere video laten zien, hebben besloten om dat zonder de Democraten te gaan doen. En de Democraten hebben nu een afweging te maken, want de Republikeinen krijgen het niet voor elkaar om die wetgeving erdoor te krijgen, zelf. Dat is heel duidelijk. Dus die kunnen het alleen maar doen als de Democraten meestemmen. Nou is dus het punt, als je niet meestemt, gaat de overheid dicht. Als de overheid dicht gaat, hebben heel veel Amerikanen daar last van. Zeker degenen die weinig inkomen hebben, want ook de uitkeringen komen dan gewoon in gevaar. Nou is alleen het punt, komt die wetgeving er wel door, dan zal de regering Trump de wet zodanig veranderen dat de arme mensen minder inkomen hebben. Dus je gaat of nu het probleem creëren dat de armeren armer worden, of als je ermee instemt met die wet, dan gaat het op termijn gebeuren. Dat is de afweging die de Democraten hebben. En nou heeft senator Chuck Schumer, dat is een leidende democraat in de Senaat, die heeft aangegeven van oké, ja, als ik daar moet kiezen, dan kies ik er toch voor dat die wetgeving erdoor komt, want ik wil niet dat de armen er last van hebben. Maar het punt blijft dat als die wetgeving erdoor komt, dat ze op termijn daar wel last van krijgen. En wat Chuck Schumer volledig mist, is waar de Amerikaanse bevolking nu staat. Die zeggen, ga die overheid maar platleggen, want wij willen dat de regering Trump stopt met waar ze mee bezig zijn. Dus gooi het maar plat en ga echt onderhandelen over hoe het wel moet. En ga niet zomaar akkoord. En wat Chuck Schumer nu heeft gedaan, is eigenlijk gewoon capituleren. En hij zei, ja, ik wil iedereen tevreden houden en ja, dan moeten we maar meegaan. Dat is dus wat de Democraten op dit moment pertinent niet moeten doen. En hij heeft dus echt volkomen misgelezen waar de Amerikaanse bevolking nu staat. En daarmee is het overduidelijk dat deze stokoude man gewoon moet vertrekken. Net zoals eigenlijk die hele stokoude leiding van de Democraten. Voor een heel groot deel zijn het mensen die al boven de 80 zijn, die moeten gewoon volledig weg, moeten hun zetel opgeven en vervangen worden door veel jongere kandidaten. En dat gebeurt maar niet. En je ziet dus een president van Amerika die al bijna 80 is. Je ziet leiding in de Senaat die ook stok oud is. Het moet anders en de Democraten begrijpen nog steeds niet hoe het dan anders moet, althans de leiding van die Democraten. Want er zijn wel goede Democraten die het begrijpen, maar ja, dat zijn niet de leidende Democraten. En als we kijken, de enige die echt heel goed bezig is, dat is Bernie Sanders en die is nog ouder dan dat Trump is. Maar hij is ook geen democraat, want hij is onafhankelijk. Nou, dan zie je dat een AOC, die is nog goed bezig, maar die is nog te jong om president te mogen worden. Dat zal dus een tijd moeten duren. Er zijn te weinig democraten die naar voren treden als zijn van ja, dit moeten we nu gaan doen. En we gaan die leidinggevende posities daadwerkelijk claimen. Dat gebeurt nog steeds niet. De Democratische Partij is zo ondemocratisch dat ze dat gewoon niet kunnen. En dat is dus ook het grote probleem in de VS. Mensen moesten kiezen tussen twee kwaden. En die Democratische Partij is net zo ondemocratisch als de Republikeinse Partij. Het enige verschil is de Republikeinse Partij die zegt dat ze de Amerikaanse droom nastreven, maar het is in feite, zijn er alleen maar voor de rijken en hebben een leugenachtige leiding onder leiding van Trump. Alles bij elkaar liegen, alles beloven. En ja, daar zijn mensen ingetrapt. De Democraten hebben het geprobeerd op inhoud te doen. En dat duurt te lang, dan begrijpen mensen het niet. En ja, daar heeft ze dus de verkiezingen gekost. Maar het feit dat je dan ook niet de confrontatie aan wil gaan met de regering Trump, dan gaat ze ook de toekomstige verkiezing kosten. Want waar moet je dan op stemmen? Want die Democraten die maken het verschil niet. Dus dit is echt volledig verkeerd en ik hoop dat er nu genoeg tractie komt om die Chuck Schumer, om die de deur te wijzen, want het is tijd dat hij vertrekt.
Hij is te oud, hij heeft geen enkel gevoel waar de bevolking nu staat. Dus die moet vertrekken en dan moet er een goede democraat opstaan om over 3,5 jaar de verkiezingen voor de presidentsverkiezingen, om die in te gaan. Als er dan nog verkiezingen komen. Want het is de vraag of er nog verkiezingen gaan komen over 3,5 jaar. Want het slopen van de overheid door Trump is nu in volle gang. Project 2025, waar Trump niets van wist en hij heeft het volledig ontkend tijdens de verkiezingen, wordt nu volledig uitgevoerd. En ja, wat ze daarmee willen is in feite de Republikeinen de macht in de Verenigde Staten geven, zodanig dat ze die kunnen houden. En dat wordt nu uitgespeeld. Vandaar dat ze de overheid uitkleden, alles naar privatisering willen gaan brengen en uitkeringen ook weg willen, omdat ze met die arme bevolking, en dat is met name ook de gekleurde bevolking, helemaal niks hebben. En ze denken in hun rijkdom dat ze het zonder die armere mensen kunnen doen. En daar komen ze nog wel achter, want ja, de komende zomer, als dan de oogst binnengehaald moet worden, dan is maar de vraag wat er gaat gebeuren. De importtarieven die gaan een enorme impact hebben op de Amerikaanse economie. Dus ik denk zelf dat die Amerikaanse economie gaat imploderen. En dat gaat een enorme gevolgen gaat dat hebben. Onder andere uiteraard voor de beurs, maar ook gewoon voor de economie zelf. Er is nu al een krimp en dit kan wel eens een echte depressie gaan worden, omdat ze alles verkeerd doen. En als zometeen tientallen miljoenen Amerikanen honger gaan krijgen, letterlijk omdat ze gewoon geen geld hebben om het duurder wordende voedsel te kunnen kopen, dan hebben ze daar echt een probleem. En de vraag is in hoeverre dat grote probleem in de Verenigde Staten dan eigenlijk ook naar de rest van de wereld geëxporteerd gaat worden. Ik hoop van harte dat dat niet het geval is, maar dan zal de rest van de wereld samen moeten gaan werken. En die oorlog in Oekraïne en de ambities van China, die zijn daar niet erg behulpzaam bij. Dus in die zin mag je best pessimistisch over de toekomst gaan worden, want er is weinig om vrolijk van te worden. Dan moet ik het helaas bij laten nu. Vond je de video toch interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal. Dat kan je doen door in te loggen in je YouTube account. Druk dan ook op het belletje. Krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar de website www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!